stijgt. Dat is zelfs hoe in te liggen aan ons ten ondergeeft. Het is prettig om te huren, want dan leven we nog lang. Dus voor een doosje weet niet fijn. Gekke mensen, wat mag je doen als we kapot gaan? Niks! En zelfs al breken we de nek, wij zullen moeten doen het weer opstaan. Want wij zijn gek, want wij zijn gek, hartstikke gek. Zien van alle dieren, maar we zien verroet wie niet. Eén een blond, een andere lange hoor, de neus op zie. We volgen hier als alle wiezen wijven bij elkaar. Gaat van de kool geen half jaar. We zien van die gebouwen en dan sloeten ze ons op. Maar ik geloof niet dat die gekheid door die molen wordt gestopt. Want wat we zien en hebben is viraal besmettelijk. Ook ik weer schijk goed in te lik. Haha, gekke we kapot gaan. Niks! En zelfs al breken we de nek. Oh yeah! Wij zullen moeten doen het weer opstaan. Want wij zijn gek. Wat mag je doen als we kapot gaan? Niks! Oh, dan breken we de nek. Oh yeah! Wij zullen moeten doen het weer opstaan.